Ik werk ook al een tijdje met Plaza samen. Ja, we hebben vandaag het Oktoberfest. Dat doen we bijna elk jaar. Dus met COVID is het een jaartje tussen geweest, maar we proberen het van elk jaar eruit te knallen. En, nou ja, het is wederom een succes. Het staat helemaal vol. We hebben een paar boomstammen neergezet. We doen spijkerslaan, oude traditie uit Oostenrijk. En iedereen vindt het leuk. De band is nu bezig en Fusion. Nou, iedereen heeft het naar zijn zin, iedereen is aan het dansen. Er wordt heel veel bier gedronken. En zometeen gaat Edje weer DJ'en. En ja, we hebben er zin in. Het is een leuke avond. Oktoberfest zou ik niet durven zeggen, maar Plaza bestaat wel al 32 jaar. En daar zijn we natuurlijk ook vandaag hartstikke trots op. Want dat vieren we samen met het Oktoberfeest, vieren we ook gewoon het bestaan van Café de Plaza 32 jaar. Ik denk waar Oktoberfest voor staat is, ja, naast het veel drinken en eten, is het ook gewoon gezellig om met iedereen bij elkaar te komen. En gewoon met z'n allen een feestje te bouwen en lekker te dansen, gek te doen. Ja, daar dan. Het was vandaag om 5 uur al begonnen. Er waren wat early birds, die zijn er nog steeds volgens mij. Ik weet niet of ze nog aanspreekbaar zijn, maar ze zijn al lekker lang bezig. En we gaan vanavond nog tot een uurtje of 11 door. We hebben op de tap een heerlijke Stella. En dat hebben we in een kleine, maar ook in een grote pul. We hebben een paar andere lekker biertjes bij Fles. We hebben een Hoegaarde. We hebben Leffe en we hebben Modello en Modella Negra. Vandaag, ja, mensen vinden het gewoon gezellig. Mensen voelen de goede sfeer. Mensen vinden het eten lekker. En ja, we zijn gewoon lekker met z'n allen met de vrienden bij elkaar. Ik denk dat dat het belangrijkste is. Nou, we hebben een mix pletten van alles. Dat is met een braadworst, een schnitzel, kartoffelsalade, dus dat is een aardappelsalade. En zulke lekkere traditionele Duitse gerechtjes. Ik denk dat we ons natuurlijk onze grote sponsor ATC heel erg kunnen bedanken. Want zij hun ook allemaal voor ons hebben geregeld. En ze hebben natuurlijk fantastisch lekker bier. Maar naast hun heb ik wel gewoon een fantastisch team staan bij Café de Plaza. Alle jonge meiden en jonge jongens. En een leuke manager en het keukenpersoneel ook. Die draaien alles super goed eruit. Die wil ik voornamelijk hartstikke bedanken. En ja, gewoon het hele team hier. Dat gaan we elk jaar doen. Ja, kijk, als je het zo ziet, het is druk. Iedereen heeft het naar zijn zin, dus waarom niet? Dat spijkerslaan is eigenlijk een ding wat ze in Oostenrijk veel doen, met de apres-ski. En ja, om in het thema van Oktoberfest toch een beetje te blijven, lijkt het ons leuk om een klein spelletje erbij te doen. Om mensen toch een beetje te amuseren in de tijd. En ja, daardoor zijn we op het idee gekomen.